Der Rinter. Jezus in het Cambuurstadion. Want dat wie de locatie van de opnames van de EO. De perfecte plek om het avondmaal te vieren, omdat je dat niet verwacht. En toch zou het een plek kunnen zijn waar een groep vrienden op een gegeven moment zeggen: joh, we trappen lekker even een balletje. We gaan even relaxen. Nou, dat is precies wat Jezus gaat doen vanavond. De vraag die bij alle passen in het stadion op de lippen leidt. Krijgen we dit hier Frieske muziek in de Passion? Ja, kijk, we zijn in Friesland, hè? Dus dan denk je van, oké, zullen we het publiek bespelen op een bepaalde manier? Ik ben er altijd voor. Kijk, dat komt ook omdat ik sta dan op het podium met mijn band. En er staan dan heel veel mensen, laten we zeggen 20.000 mensen vorig jaar in Amersfoort. En nu hier in Leeuwarden staan er, denk ik, 20.000 Friezen. Overheerst wel een gevoel bij ons van, zullen we daar iets speciaals voor doen? Dan nog even waarom naar de opnames. Wat het voor Boyendien is het hier voor het laatste avondmaal. Een wichtige scène in het verhaal van Jezus en de Passion. Dit hier is het dus een hapje eten op het veld. En hoe komt het mij dat Frieske noemer? Ik kan nog niet verklappen of we dat gaan doen, maar ik denk wel dat mensen heel blij zullen worden. Onder andere van Elske, want dat is natuurlijk een echte Friesin.